Dag. Meneer. Ik heb er altijd naar verlangd nog eens deze aanhef te kunnen gebruiken. Het was namelijk heel gewoon in Delft, waar ik een jaar lang colleges wiskunde heb gevolgd, dat de colleges werden geopend met... Mijne heren, mejuffrouw. Nou, en daar zat je dan. Toen ik werd uitgenodigd om de openingslezing te houden, heb ik me afgevraagd hoe ik dat zou aanpakken. Ik heb in de loop van mijn leven vele lezingen als toehoorder bijgewoond. En wat die lezingen in mij opriepen, dat was meestal, ik ga het eerlijk zeggen, of verveling of agressie. Nou weet ik wel dat ik niet model ben voor iedereen, maar ik denk dat het toch met veel mensen zo gaat. Dat ze een serieuze, voorgelezen lezing moeilijk tot het einde kunnen blijven volgen. Zo ergens halverwege pleeg je meestal af te haken en dan raak je of verveeld of boos. Dus ik dacht, zo moet het niet meer. Wij zijn bezig met transformatie van de wetenschap. Wij pretenderen dat wij daarnaar streven. Dan moeten wij ook het lezingenwezen gaan transformeren. Wij moeten nu niet meer doen alsof de boekdrukkunst nog niet is uitgevonden en een geschreven of een gedrukte tekst die u zelf een half uur later tot u zou kunnen nemen, gaan voorlezen. Dat is niet nodig, nee. Wij moeten vrij improviserend spreken van mens tot mens. Nou, en hier sta ik dan. De titel van mijn lezing luidt Van masculinistische naar humane wetenschap. Dat wil zeggen, de bedoeling van de titel is aan te geven dat er iets moet gebeuren met de wetenschap. Dat de een of andere vorm van metamorfose, van transformatie nodig zou zijn. De eerste vraag die je dan gaat stellen is natuurlijk, wat betekent dat? Wat bedoelen wij eigenlijk met wetenschap? Wat bedoelen wij eigenlijk met masculinisme? Wat moet er dan humaan worden? En wat is dat humane? Dat zijn vragen die ik nou niet stel uit een soort academische, pedante houding. Zo van, alle woorden die je gebruikt moeten per se worden gedefinieerd. Nee. Het lijkt mij van ongelooflijk essentieel belang dat we het erover eens worden. Of eventueel niet over eens worden, maar weten waar we het over hebben. In de eerste plaats zijn alle moderne, verstandige mensen het er natuurlijk over eens dat het absoluut noodzakelijk is dat er een betere, rechtvaardiger positie komt voor vrouwen in de wetenschap. Bij die positie kun je dan aan verschillende dingen denken. In de eerste plaats dat vrouwen als object van onderzoek in de hedendaagse wetenschappen een merkwaardige plaats innemen. Als u ooit geschiedenis heeft gestudeerd of op school geleerd, dan kent u wel kreten zoals de Batavieren en hun vrouwen trokken Nederland binnen. De Batavieren zelf waren kennelijk dus niet de vrouwen van de Batavieren. Als u medicijnen heeft gestudeerd of psychologie, dan kent u wel die opmerkingen over dit of dat verschijnsel is bij vrouwen afwijkend. Anders. En de vraag is dan altijd anders dan wat? In dit opzicht als object van onderzoek komen vrouwen zeker niet tot hun recht in de moderne wetenschappen. En daar moet van alles aan gebeuren. Een tweede probleem. Tussen vrouwen en wetenschap is hun positie als studenten, eventueel stafleden aan de universiteit. Velen van u zullen zich herinneren, of sommigen bevinden zich nog in dat proces, dat je met grote verwachtingen naar de universiteit toe gaat. Dat je daar toch eigenlijk een zeer idealistisch beeld van hebt. En dat je dan in de loop van de studie steeds meer vervreemd raakt, teleurgesteld wordt. Op een goed moment komt dan de crisis. En de keuze is dan aanpassen of verdwijnen.
Och, ik herinner me dus van mijn studie, ik deed dus filosofie, dat ik aan het eind het gevoel had dat ik eigenlijk helemaal niets had geleerd. Dat ik in elk geval dus niet wijzer was geworden dan aan het begin. Enfin, laat ik me niet laten leiden. De vraag die ik u zou willen stellen. Als het ons lukt al datgene te bereiken waar wij het vandaag over willen hebben, het opheffen van alle seksisme, seksisme in de leerstof, seksistische attitudes in de wetenschappelijke instituties, seksistische attitudes ten aanzien van vrouwelijke patiënten of onderzoekobjecten. Is er dan wel werkelijk iets gebeurd? Stelt u zich eens voor dat al datgene waar wij nu met ons allen terecht naar streven, die waanzinnige discriminatie van mensen op zulke uiterlijkheden als de bouw van hun lichaam en zelfs de bouw van hun geslachtskenmerken, ridicule, kan het toch eigenlijk niet? Stel dat we dat hebben overwonnen en dat de wetenschap in haar totaliteit voor ons toegankelijk is. Goedemiddag. Stel dat wij daarin, gaat u zitten, werkelijk gelijkwaardig participeren met onze mannelijke medemensen, is het dan bereikt? Voor mij is het toekomstbeeld van de academische vrouw die precies hetzelfde kan en doet als de huidige academische mannen, maar ten dele aantrekkelijk. Het lijkt mij dat een wetenschap die pretendeert objectief te zijn, die pretendeert geen vooroordelen te hebben, die pretendeert vrij van iedere ideologie te zijn, maar die toch tegelijkertijd de seksistische mechanismen vertoont die we allemaal kennen, dat die wetenschap niet zo'n geweldig begeerlijk object kan zijn. En ook niet zo'n geweldig verheven object kan zijn als zij zelf pretendeert. Er moet iets aan de hand zijn met die wetenschap. Als zij onder de vlag van objectiviteit en waardevrijheid zo seksistisch kan zijn als zij in feite functioneert. Ik kom nu op het tweede punt van mijn informele praatje. En dat is het eigenlijk wel rechtvaardig om over de wetenschap te spreken? Kun je de veelheid van vakken die worden beoefend op talloze wijze monolithisch beschouwen als de wetenschap? En zeggen, daar is dat en dat mee aan de hand. En wij willen op die en die manier ingrijpen. Het lijkt mij dat het in grote lijnen mogelijk is de totale wetenschap zoals wij die nu kennen in tweeën te delen. En daarin een duidelijke polariteit te onderkennen. Laat ik dat illustreren met het onderscheid Plato-Aristoteles. Het verschil tussen Plato en Aristoteles is dat Aristoteles, als hij iets wil mededelen, dat doet op een abstracte, analytische, logische wijze. Dingen worden geclassificeerd, gecategoriseerd. Als Plato iets wil mededelen, ja, dan raakt hij op een goed moment in vervoering, zou ik willen zeggen. Hij kan het niet meer logisch, analytisch mededelen. En hij gaat, wat hij te zeggen heeft, mededelen via de structuur van zijn dialogen. Dus hij vertelt niet meer inhoudelijk, maar via de opbouw van datgene wat hij betoogt. Hij vertelt iets door de volgorde van de onderwerpen, door de innerlijke interactie tussen de onderwerpen die hij behandelt in zijn dialoog. En als het dan al te moeilijk wordt, dan eindigt hij die dialogen met een mythe. Een verhaal in beeldvorm. Wat de menselijke ziel in een andere laag aanspreekt dan in de strikt rationele laag. De Platonisten in de geschiedenis van de filosofie zijn over het algemeen mensen geweest die bevlogen waren door enthousiasme. Die uitgingen van empathie, van het je inleven in de verschijnselen en die uit waren op wijsheid en inzicht. De Aristotelici in de filosofie
zijn mensen die meer neigen tot dat reductionistische, dat causalistische, analytische denken waar ik het zojuist over heb gehad. Vaak ook een beetje mechanicistisch denken. Die neigen tot concretisme, die neigen tot de pure abstracte rationaliteit. Die als een toeschouwer tegenover de wereld staan en vergeten dat zij zelf in interactie staan met de onderwerpen die zij bespreken of onderzoeken. In principe zijn dit dus twee polaire, elkaar aanvullende wetenschappelijke basishoudingen. En je kunt geloof ik niet zeggen dat het ene nou beter is dan het andere. Het merkwaardige is alleen nu dat tussen die twee polaire wetenschappelijke houdingen absoluut geen symmetrie bestaat. Het is niet zo dat je dat soort denkers en dat soort denkers hebt en dat die tegen elkaar zeggen, nou, dat is dan mooi. Wij zijn dus polair en verschillend en dat vult elkaar mooi aan. Nee. De asymmetrie doet verdacht denken aan de asymmetrie tussen mannen en vrouwen. Of tussen masculinisme en feminisme. Het is zo dat in de ontwikkeling van de wetenschap de aristotelistische vorm van denken voor 80, 90 en soms zelfs voor 100% steeds dominant is geweest. Terwijl de andere stroming, de platonische manier van denken, nauwelijks getolereerd is geweest in de academische wetenschapsbeoefening. Er is geen sprake van gelijkwaardigheid. De wetenschappelijke wereld is, nou laat ik nou maar zeggen, aristotelisch, logisch-analytisch, causalistisch, reductionistisch, concretistisch. Nou, en een hoekje bestaat ook een beetje van die andere vorm van wetenschap. Nou hoop ik natuurlijk niet dat u denkt dat ik wil gaan betogen dat het zo zou zijn dat mannen zich nu verder maar met die aristotelische wetenschap moeten bezighouden. En dat vrouwen, als we dan echt feministisch bezig willen zijn, ons met die andere vorm van wetenschap moeten bezighouden. Nee, want dan zou ik vallen in de concretistische valkuil. Waar naar mijn mening de masculinistische wetenschap nou juist steeds invalt. Het gaat er toch helemaal niet om dat mensen met het ene soort lichaam en het dat mensen met het ene soort lichaam dus het ene doen en mensen met het andere soort lichaam het andere. Wel kun je zeggen dat een groep zoals de vrouwelijke mensheid, die gediscrimineerd is, die een achterstand heeft, die nu ontwaakt, die iets wil gaan inhalen vanuit zijn marginale positie in sommige opzichten ook bevoorrecht is. We hebben aan de ene kant het gevaar dat wij ontzettend hard gaan hollen. Om precies datzelfde te gaan doen en kunnen als de mannelijke mensen. Dan zal het eind van de rit zijn een totaal gemasculiniseerde wereld. Waarin inderdaad niet meer op seksen wordt gediscrimineerd. Waarin mannen en vrouwen gelijk zullen zijn. Maar in de zin van gelijk aan de mannen. En dat lijkt mij geen begeerlijke zaak. Het alternatief is dat wij zien dat wij vanuit onze marginale positie iets meer distantie hebben ten aanzien van wat er op het ogenblik gebeurt. Dat wij de mogelijkheid hebben vanuit onze gediscrimineerde, iets wat geïsoleerde positie werkelijk te zien hoe eenzijdig polair de wetenschap zich heeft ontwikkeld. Dan zou het voor die vrouwen die dat toevallig als individu ligt, die daar als individu een verhouding toe hebben, een opgave kunnen zijn om dat aspect van wetenschapsbeoefening, die stroming in de wetenschapsbeoefening die niet dominant is geweest, die onderdrukt is geweest op de manier waarop het feminisme of de vrouwelijke mensheid onderdrukt is geweest, om die nu ook in het daglicht te krijgen op een gelijkwaardige wijze. Dank u wel. Goedenavond. Ook welkom in de balie, ook de mensen die thuis kijken. Ja, je hoorde net actrice Anne van Veen en die las een essay voor uit 1978. Een essay van de Nederlandse schrijver en criminoloog Andreas Burnier.
En Andreas Burnier is een van de schrijvers en die centraal stond in de serie Grote Denkers. Daar zijn we 5 jaar geleden in de Bali mee begonnen. En elke aflevering stond het werk en het leven van 1 vrouwelijke denker of schrijver uit de wereldgeschiedenis centraal. U ziet ze vanavond om u heen. Ik noem ze gewoon even op. Virginia Woolf, Audre Lorde, Anaïs Nin, Fatima Bernissi, Hannah Arendt, Andreas Burnier, Doris Lessing, Marguerite Duras, Duygu Atsena, Simone de Beauvoir, Farouk Farrokhzad, Lou Salomé, Ayn Rand, Toni Morrison, Anna Akhmatova, Raden Ajay Kartini, Carrie van Brugge en Sophie Oliwole. Een hele mond vol. We zijn 5 jaar verder, 18 afleveringen verder, en vonden het tijd om daar eens bij stil te staan. Ik ben Marlijn Geurts, ik ben programmamaker bij de Bali en ik modereer dit programma samen met Isabel. We hebben eigenlijk nooit benoemd dat de grote denkers die we hebben gekozen voor deze serie ook allemaal vrouw zijn. Maar wat maakt een denker eigenlijk een denker? En wat is de relatie tussen dat vrouw zijn en het denker zijn? Ook staan we vanavond stil bij de kanon die we over de afgelopen jaren hebben opgebouwd. Want hoe verander je een kanon eigenlijk en moet je dat überhaupt wel willen? We gaan hier, we zitten hier natuurlijk niet alleen, Marlijn en ik. We gaan hierover in gesprek met arts en filosoof Marlie Huijer. We hebben hier aan de andere kant Djua Mroivili zitten, pianiste, activist, maker. En we zouden hier ook eigenlijk Kauter Darmoni hebben, de genderwetenschapper. Maar die is helaas niet met ons, want zij is ziek. Maar we hebben een last minute supergoede, hele fijne, amazing vervanger in de vorm van Neida Aurangzeb. Welkom, auteur en journalist. Enorm leuk dat je er bent. Dank je. Ja. Het essay is uit 1978, het is 44 jaar oud. En dan kun je heel cynisch zeggen, we zitten hier nog steeds. Is het nodig? Kan het iets harder? Nou, dan vraag ik even naar de techniek of het iets techniek, harder. Kan het harder? We zitten hier 44 jaar later nog steeds en dat vind ik dan soms een beetje pijnlijk. Is het nodig dat we hier nog zitten? Om maar meteen de... Met de deur in huis te vallen. Ja. Ik zou zeggen, de vraag is, hebben we ons herkend wat we zojuist hebben gehoord? En als het is, ik herken het, het lijkt alsof het vandaag is, dan is het dus nodig. En herkende je het? Ik herkende het. Ik wist dat het van vroeger was. Mm-hmm. Ik was het alweer vergeten. Dus heel goed geacteerd. Ja, ik zou ook zeggen, dit zou je ook vandaag kunnen voordragen. Het is 44 jaar geleden. Mm-hmm. En ondertussen is het nog steeds zo dat we denken, hoe zit het met de vrouw als object van wetenschap? Ik bedoel, kijk je naar de geneeskunde. Ik ben overigens voormalig arts. Ik ben inmiddels uitgeschreven uit het BIG-register, omdat ik helemaal filosoof ben geworden. Oké, we stand corrected. Ja, maar dit moet ik officieel zeggen. Dus. Je ziet nog steeds, bijvoorbeeld in de geneeskunde, dat aandacht voor vrouwen met een hartinfarct nog steeds achterloopt. En dat het heel vaak zo is dat signalen niet gediagnosticeerd worden. Omdat er gewoon veel te weinig wetenschappelijk onderzoek naar vrouwen en hartklachten is gedaan. Mm-hmm. Dus dat idee van wie is die vrouw in de wetenschap is nog steeds een achterstelt iets. Maar bovendien is ze vaak object en niet degene die spreekt en die de wetenschapper is. Mm-hmm. Dan is ook nu de vraag van, moet je vanuit gelijkheid denken? Dus moeten we allemaal dezelfde soort wetenschapper worden als de man? Of moeten we juist als vrouw een andere inbreng hebben? Is ook nog een vraag die heel erg relevant is. Ja. En dan is het de vraag van, moet die methode van wetenschap eigenlijk ook niet aangevuld worden op zijn minst? Moet je niet als vrouwelijke wetenschappers ook op een andere manier wetenschap bedrijven? Die is ook nog steeds even actueel. Mm-hmm. En het idee van dat er evenveel mannen als vrouwen in de wetenschap zouden zijn. Nou, in sommige velden is dat inderdaad langzaam maar zeker zo. Maar juist in de filosofie, als het over denken gaat, is dat totaal niet het geval. Kijk ik alleen al naar de faculteit waar ik zelf werk, aan de Erasmus Universiteit. Er zijn gewoon veel minder vrouwen op alle niveaus en met name op de hoogste niveaus. Gelukkig is het afgelopen jaren ietsje veranderd. Mm-hmm. Maar ik ben als de dood dat binnen de kortste keren ook weer voorbij is en het weer helemaal een mannenzaak is. Ja. Er zijn nog eigenlijk best wel veel stappen die we kunnen gaan zetten. Djua, jij bent eigenlijk de jongste generatie die we aan tafel hebben. Als we kijken naar de generaties die we hebben verzameld. In hoeverre was wat je net hebt gehoord herkenbaar voor jou?
Ik denk dat het zeker herkenbaar is. Ik sluit me ook helemaal aan bij wat jij net zei. Wat ik wel interessant vond ook om te merken was dat ik enigszins er ook een soort van gedateerdheid in opmerkte in de tweedeling van soorten lichamen eigenlijk. Ik ben wel blij dat dat nu in mijn generatie dat dat meer wordt bevraagd. In als het gaat om genderdiversiteit, dat er dat als het gaat om feminisme, dat het minder gaat over het vrouwenlichaam en het mannelijke lichaam. Mm-hmm. Maar dat het ook gaat over mensen die intersexen zijn, non-binaire mensen en trans mensen vooral. En dat is hier in dit essay, kwam dat natuurlijk nog niet zo naar voren. En ik ben wel heel blij dat met mijn generatie dat daar meer aandacht voor is. Ook direct komt daar natuurlijk ook heel veel backlash bij kijken. Maar ik ben toch blij dat dat meer bespreekbaar is. Mm-hmm. En heel even kort over die backlash. Waar hebben we het dan precies over? Nou ja, over feministen die trans personen niet erkennen als echte, bijvoorbeeld trans vrouwen niet erkennen als echte vrouwen. En hen eigenlijk zien als bijvoorbeeld mannen en zich door hen bedreigd voelen. Ja, dat is dan weer nu iets wat dan in het feminisme ook weer een ding is. En ja, ik ben blij dat daar gesprekken over worden gevoerd. Maar ja, dus ook die backlash, die is ook wel heftig, ja. En Marley, jij geeft nog steeds ook af en toe gastcolleges aan de universiteit, aan nieuwe generatie filosofie-studenten. Je zegt net, eigenlijk zijn alle vragen die Andreas Bernier stelt nog steeds relevant. Maar als je kijkt naar de generatie mensen die nu filosofie studeert, studeren die een andere soort vak filosofie dan toen jij begon? Ik moet je bekennen dat er nog heel veel overeenkomst zit. Als ik kijk naar het curriculum, dan is het toch de kanon van grote witte mannelijke denkers. En dat is per faculteit veranderd. Maar bijvoorbeeld in Rotterdam is de vroege en late verlichting is heel belangrijk. Ja, dan krijg je natuurlijk allemaal, van Descartes tot Kant, allemaal mannelijke denkers. En mijn mannelijke collega's die willen dan af en toe toch wat denken van, we moeten wat met die vrouwen of met misschien ook gekleurde mensen of gekleurde filosofen. Maar ja, dan krijg je bijvoorbeeld iemand die een Kant-college geeft en dan aan het einde in de laatste les komt daar een klein commentaar van een vrouwelijke tijdgenoot op Kant. Wat natuurlijk uiteindelijk alleen maar is dat die meneer Kant nog meer eer krijgt toegekend. Er staat weer een referentie tot Kant. Ja. En niet op zichzelf. Dus het is onvoorstelbaar moeilijk om vrouwen in dat curriculum te krijgen. En als ik zelf bijvoorbeeld dan een college feministische kritiek geef of postkoloniale kritiek, dan zeggen mijn mannelijke collega's, oh, dat hoeven we niet meer te doen, want dat doet Marley al. Dus daar is het puntje gezet. Dus op een gegeven moment, want ik was een aantal jaar diversity officer van de faculteit, hebben wij met een aantal vrouwen bedacht van, we gaan gewoon alle mannelijke collega's onderdeel laten zijn van een bachelorvak. En dan moeten ze zelf, een vrouw uit hun vakgebied, moeten ze bespreken voor de studenten. Zodat ze eindelijk inderdaad een vrouwelijke auteur inbrachten. En wij ook de hoop hadden van, nou, dan wordt dat onderdeel van hun curriculum. En hoe ging dat? Dus, ging dat goed? Ja, dat ging ongelooflijk goed. Ja, ja, ze wisten echt heel goed college daarover te geven. Dus dan denk je, waarom doen jullie dat niet aan vanzelf? Mm-hmm. En wat was de reactie van je mannelijke collega's zelf? Die vonden dat eigenlijk allemaal hartstikke leuk om te doen. Maar snapten ze ook waar ze fout zaten? Of snapten ze dat het nou, een beetje gek was? Kijk, dat je moet nooit zeggen dat je mannelijke collega's fout zijn. Want dan kan je weer geen woorden te ontlokken, hoor. Dus je moet mensen... Langzaam maar zeker is het een grotere groep vrouwen. Ja. Wij moeten hen enthousiast maken, mm-hmm, om met denkers waar ze niet mee opgeleid zijn, om die ook op te nemen in het curriculum. Maar ik heb echt al die jaren, weet je wel, dan moest ik elke keer weer opnieuw aan de onderwijsdirecteur zeggen van, ja, ik heb nu hier het lijstje met de klassieke denkers die de bachelorstudenten als keuze hebben om scripties voor te schrijven. Maar er staan bijna alleen maar mannen op. En dat jaar in jaar uit. Elke keer weer opnieuw. Dus het is zo'n doorgaande
En ja, ik ben daar af en toe eerlijk gezegd wel een beetje gefrustreerd over. Ja, dat snap ik heel erg goed. Ja. Ja. Ida, als je nadenkt over de denkers waar jij mee op bent gegroeid. Wie waren dat dan? Waren dat voornamelijk ook mannelijke denkers? Kijk, bij mij gebeurden er twee dingen. Het is aan de ene kant, natuurlijk zijn het vooral mannelijke denkers of mannelijke denkers. Maar ik ben in Pakistan geboren, op mijn derde naar Nederland gekomen. En ik was een tiener, begin jaren 90. En dat is voor het internet. Dus dan was je heel blij als je een keer ergens in de bibliotheek iets vond van iets wat niet uit Europa kwam. Want je kon toen nog niet de hele wereld met Google in huis halen. Dus ik had al vrij snel door dat het niet alleen mannen waren, maar dat het witte mannen waren. Mm-hmm. Dus, en dat ik als Nederlandse moslima, als Europese die niet echt Europees is volgens Europa, wat nu helaas ook weer zonder Schengen we over om ons heen kunnen horen met wat in de Oekraïne gebeurt. Dus ik was me heel jong bewust van, oké, wie ik ben past blijkbaar volgens de ander niet helemaal hier. Mm-hmm. Dus ging ik onbewust op zoek naar niet alleen vrouwelijke denkers, maar ook denkers van kleur. En toen merkte ik al heel snel, thuis was ik opgegroeid met de gedichten van Rumi, waar ik nog steeds erg van hou, maar een man met de denkers, de islamitische filosofen, allemaal mannen. Maar ik had ook al vrij snel door, ik kom uit een religieus gezin, dat als ik mijn vrijheid wilde als vrouw, dan moest ik taal hebben en ik moest kennis hebben. Dus was het belangrijk voor mij om te kunnen schermen met de mannen om mij heen, met kennis. En ik vond geen islamitische mannen die dingen hadden geschreven die mij zouden bevrijden. Dus ik kwam al vrij snel gelukkig op iemand als Fatima Mernissi. Dus voor mij was die kleur was belangrijk. De religieuze achtergrond was belangrijk. Omdat dat, ik had iemand nodig, ik had denkers nodig die met diezelfde achtergrond en bagage als ik over iets hadden nagedacht. En wat ik me heel erg herinner is dat ik denk dat ik een jaar of 15, 16 was. En op de Nederlandse televisie had je toen een serie van de Pakistaans-Amerikaanse antropoloog Akbar Ahmed. Was toen bij de Teliak. Dat ging over de islam en Europa. Nou, daar keek ik naar, want hij gaf talen. Hij gaf aan hoe in de geschiedenis Europa en moslims met elkaar verbonden waren geweest. En het was de tijd van Edward Said, allebei mannen. Toen gebeurde de hele Rushdie-affaire daarna. En toen ineens vond ik bij de Donner in Rotterdam een boekje in het Engels van Rana Kabbani. Met een prachtige omslag, prachtige vrouw. Woonde in Engeland, een Arabisch-Engelse schrijfster, historica van huis uit. En die schreef in het Nederlands een beetje een rare titel, een brief van een islamitische vrouw. En die schreef nu hoe zij dat Orientalisme zag. Ze schreef hoe zij die religie zag, hoe het voor haar was om moslima in Europa te zijn. En het was alsof ik een enorm groot cadeau kreeg. Want alles wie ik was, kwam samen in deze ene mevrouw. Veel later pas kwam ik erachter dat zij de vrouw was van de grote dichter Mahmoud Darwish. Mm-hmm. En ik ben nog steeds zo blij dat ik, weet je, voor mij is ze jarenlang gewoon meer dan 25 jaar Rana Kabbani geweest en nooit de vrouw van Mahmoud Darwish. Ja. Ook belangrijk, omdat heel veel vrouwen dan weer de vrouwen van waren. En ik dus enorme behoefte had aan vrouwen die alleen vrouw waren. Dus voor mij was, en daarna kwam er nog een hele rij van vrouwen. Maar als ik nu terugkijk, want ik heb ze voor vandaag opgeschreven, bijvoorbeeld een gedicht, ja, ze hangt daar, van de Russische Anna Akhmatova. Zij heeft een fantastisch gedicht over de vrouw van Lut. Kennen jullie misschien wel. En ik heb een tijd in Israël gewoond. En altijd als ik langs de Dode Zee reed, dan heb je daar een pilaar van zout. En dus het verhaal gaat dat zij dat is. En ik ben opgegroeid met religieuze verhalen. Dus ik begreep nooit hoe het kon dat een vrouw die terugkijkt, achterom kijkt en niet doet wat haar man wil, dat God haar zou straffen. En ik begreep maar niet waarom je daar niks over kon zeggen. En in dit gedicht, Lot's Wives, gaat ze dus vragen stellen. Misschien keek ze wel achterover uit empathie. Misschien keek ze nog één keer achterover omdat ze afscheid wou nemen. En misschien is juist het feit dat zij God niet luisterde naar God en achterom keek, misschien de grootste daad van haar
spiritualiteit. Dus voor mij was dat ook heel erg belangrijk, dat religieuze verhaal. Mm-hmm. Ja. Ja. Joa, wil ik eigenlijk ook eventjes naar jou. We hebben hier natuurlijk eigenlijk een beetje een inspiratierondje, waarbij we het hebben over mensen waarmee we opgegroeid zijn, waar we inspiratie uithalen. Je hebt natuurlijk ook pianist. Dat is net even een andere tak van sport dan de andere aan tafel. Ik vroeg me ook wel af bij jou, waar haal jij eigenlijk inspiratie vandaan? Uit welke makers, uit welke artiesten misschien? Of denkers, mogen ook denkers zijn, daar gaat de avond over. Ja, nou, ik heb 5 jaar aan het conservatorium gestudeerd. En daarvoor 6 jaar gymnasium gedaan. En tijdens het conservatorium besefte ik eigenlijk dat... zeker aan het eind van mijn conservatorium toen besefte dat ik heel veel... dingen en mensen die mij hadden geïnspireerd, dat ik die naar de achtergrond had gedrukt. Mm-hmm. Over wat voor mensen hadden we het dan? Nou, wat ik merkte was dat het dat ik had het gevoel dat er eigenlijk niet zo heel veel van me over was gebleven. En dat ik daardoor heel erg vastliep. En dat op een gegeven moment eigenlijk al mijn hele idee van alles wat mij mag inspireren, dat moet Bach zijn, Rachmaninoff, Schumann en dan wel Robert Schumann, niet Clara. En dat moet het zijn. En daar kan ik dan niet vragen bij stellen, want dan blijft er nog minder over. En dat was best wel een soort deprimerend besef of zo. En in het laatste jaar van het conservatorium toen, en zeker daarna, vorig jaar in de zomer afgestudeerd. Toen ben ik gaan kijken van, maar wat zijn nou andere dingen die mij hebben geïnspireerd en gevormd en die ik nog verder wil onderzoeken of zo. Mm. En toen kwam ik ook erachter dat bijvoorbeeld de liedjes die ik met mijn vader zong achter op de fiets. Of de liedjes die ik hoorde als slaapliedjes. Mm-hmm. Of iemand als Marina Abramovic, die fantastische installatiekunst maakte. Dat er zoveel verschillende dingen mij hebben gevormd en mensen mij hebben gevormd. Ik besef van, oh, het is zo jammer. Het is zo'n verlies eigenlijk om je zo te beperken. En ik merk dat ik sindsdien, sinds ik ook uit die omgeving ben, mm-hmm, dat het ook veel beter met me gaat. En dat ik ook artistiek veel meer ruimte voel om, om ook na te denken dat als ik speel, als ik een podium inneem, ja, dat ik dat voel als een verantwoordelijkheid. Ik neem letterlijk een podium, ik neem ruimte in. En wat neem ik dan met me mee in die ruimte? En voor wie doe ik dat? En dat ik me bij alles afvraag van waarom doe ik dit? Mm-hmm. Is dit belangrijk? En dan komt er nog steeds af en toe dat ik af en toe toch denk van, nou, oké, ik wil nu toch een stuk van Mozart of zo spelen. Dat mag ook nog, daar is ook nog ruimte voor. Maar ik heb nog vrij weinig momenten gevonden dat ik dacht, ik vind het nu heel belangrijk om dat te spelen. Ja. Ik ben bijvoorbeeld liederen van Florence Price of van Margaret Bonds of Nora Holt ben ik nu aan het onderzoeken. Mm-hmm. En dat vind ik zo interessant en dat ik echt merk van, oh, ik kan echt niet wachten tot de wereld dit hoort, want dit is echt fantastisch. Want wat is er in die muziek dat jou zo aanspreekt of waar je dan echt, in ieder geval die soort van golf van inspiratie van krijgt? Nou, wat ik tof vind aan die muziek, dit zijn wat vrouwelijke Amerikaanse zwarte componistes van begin 20e eeuw, in de jaren 20 in Harlem. En zij zaten echt in een eigen soort van scene. Met Langston Hughes, die kennen mensen vast wel. En allerlei van dat soort super interessante dingen die daar gebeurden. En wat ik heel tof vind in hun muziek, is dat zij echt unapologetically, gewoon zonder enige gêne, ruimte maakte voor alles wat hen had geïnspireerd en dat in hun muziek verwerkte. Dus je hoort spirituals, maar je hoort ook iemand als Schumann. Dat hoor je er ook in. En daar wordt mee gespeeld, daar wordt, ik, voor mijn gevoel, wordt er ook een beetje om gelachen. Ja. En
ja, dat is gewoon iets waarvan ik denk van, oh, dit is heel tof. En dat is ook iets wat ik een beetje mis. En wat ik de wereld gewoon gun ook. Om gewoon een beetje te spelen en ruimte te maken voor alles wat jou heeft gevormd. Alles wat jou inspireert. Mm. Waar je kracht uit haalt. Leden? Nou, dank je wel dat je dit deelt. Want dit is echt het generatieverschil ook. Dat jij, en je op de manier waarop je het net uitlegt dat doet. En ik heb het idee dat er om jou heen ook een beweging is waar dit kan. Want ik ben nu 48. Heel lang in dat verdriet en in die armoede geleefd. Het heeft heel lang gekost. En ik durf het nog steeds niet helemaal om te zeggen, ja, maar wacht eens even. De dichters waar ik mee ben opgegroeid. Ik kom uit Pakistan. In Pakistan kunnen mensen die niet kunnen lezen en schrijven. Pakistan heeft het aantal analfabeten vrij hoog en onder vrouwen nog hoger. Al mijn tantes die niet kunnen lezen en schrijven, die komen hier binnen. Het is gewoon een traditie op bruiloften bijvoorbeeld. Dan komt de familie van de bruid en de familie van de bruidegom en die gaan bettelen met elkaar. Dus mijn tantes gaan zitten en die kijken u aan en beginnen over uw hoedje. En dan bent u zeg maar de familie van de bruidegom en dan begint u over ons. En dan maken ze je af waar je bij zit. En het rijmt, het heeft, je kunt erop dansen, het klopt allemaal. Dat is sick. Toen ik, ik veel 8 was of zo, als ik dan brieven kreeg uit Pakistan en cassettebandjes, dan bestond de helft van die cassettebandjes bestond uit gedichten. Als je ergens binnenkomt, is het eerste wat je doet, is met een gedicht elkaar begroeten. Dat heb ik allemaal precies, weet je, van me afgegooid. Want het moest passen in het hokje van hier. Hier moesten we dat doen. Hoeveel van u kennen Leonard Cohen, de zanger? Het liedje van Everything Has a Crack, that is how the light gets in. Weet u van wie dat is? Dat is een gedicht van Rumi. En zo zijn er heel veel zinnen en heel veel in de muziek en heel veel dingen die wij iedere dag met elkaar noemen, waarvan we helemaal niet weten dat dat teksten waren van oude filosofen uit bijvoorbeeld de Perzische wereld. Heel veel uit de Soefi-traditie. Rumi was een grote mysticus, een dichter. En heel veel andere westerse schrijvers die ook nu leven zijn geïnspireerd door zijn gedichten. Mm. Maar bijvoorbeeld ook de Paolo Coelho, ik spreek als zijn naam verkeerd, dat eerste boek waar hij zo bekend mee is geworden, dat boek over een schat. Dat is een hartstikke oud Soefi-verhaal dat hij heeft gejat. Ja, Cohen heeft altijd gezegd, ik ben geïnspireerd door het werk van de Soefi-dichters. Maar Coelho die durft tot de dag van vandaag gewoon niet hardop te zeggen dat zijn werk gejat is van de Soefi's. Maar nou, deze ontmaskerd hier aan tafel. Hierbij. Let it be known. Maar ik wil nog heel even naar jou gaan. Want nou ja, deze kant van de tafel die heeft het over armoede, over verdriet. En ik vroeg me af of dat voor jou ook herkenbaar was. In ieder geval toen tijdens je opleiding, want je zei nu nog steeds worden de traditionele denkers heel erg gelezen. Was er iets wat jij ook miste? Of voelde jij je ook beperkt zoals nou ja, deze kant van de tafel dat voelde? Ja, kijk, ik als ik jullie verhalen hoor, dan ga ik bijna denken van ik kom echt uit zo'n Nederlands grijs milieu, bijzonder protestant. Met wat krijg je mee? Gezangen en psalmen. En een wereld zoals die ook bijvoorbeeld Andreas Bunier schrijft als het gaat over het begin van de oorlog. Hoe heet het boek ook weer? Jongensuren. Precies. Waar geen enkele ruimte is om als vrouw eigenlijk een andere toekomst te hebben dan te gaan trouwen en kinderen te krijgen. Waar je, en ik heb dat zelf ook ervaren, waar je als je je haar helemaal kort knipt eigenlijk een beetje ongewenst bent. Want ja, het is de bedoeling dat je lang haar vrouwelijk wordt. En voor mij als, want ik verliet het geloof toen ik 16 was, wat in de streng religieuze omgeving waar ik opgroeide echt een verschrikking was. En
toen heb ik heel veel Simone Beauvoir gelezen. Waar je opeens denkt van jeetje, er is ook echt een heel andere wereld. Juist ook voor vrouwen. En nu lijkt dat ouderwets. Want het is natuurlijk toch heel erg van, als vrouw moet je hetzelfde kunnen als een man. Dus dat hele differentiedenken, dat zit er helemaal niet in. Of tenminste, naar mijn smaak veel te weinig in nu. En ja, dus het is eigenlijk allemaal nog zo... Ja, in binaire vakjes waar je in opgroeit. Als ik jou hoor, hè, over hoe het nu is, denk ik van ja, er is op dit moment zoveel meer mogelijk dan dat er was toen ik in de jaren 60 opgroeide. Want ik ben inmiddels 67, dus ook weer 20 jaar ouder dan jou. Dus het, weet je, dat is, er is zo'n enorme verandering in Nederland opgetreden. En als je dan kijkt hoe ik opgevoed werd met, ja, toch vind ik een cultureel en juist ook voor vrouwen heel erg schraal en mager receptenboek van hoe je zou kunnen leven. Dan denk ik van ja, we hebben wel toch enorme stappen vooruit gemaakt. En daarin was voor mij Simone Beauvoir aanvankelijk een grote inspiratiebron. Toen ik filosofie ging studeren, want ik was al 30 of 31 toen ik filosofie ging studeren. Toen heb ik ook, en ik deed 20e eeuwse filosofie, was toch Habermas, Sartre, Foucault. Nou, ben ik groot liefhebber van Foucault. Daar voelde ik me enorm door geïnspireerd. Dat heb ik ook verschrikkelijk veel vervolgens mee gedaan. Maar vrouwelijke denkers waren de jaren 80 aan de UvA ook relatief weinig. En de vrouwen die het deden, bijvoorbeeld Karen Vintges, die waren dan speciaal vrouwenstudies. Dus dan, dat leek dan net alsof het apart was van het curriculum. En ja, ik heb nog steeds dat ik denk van eigenlijk is daar nog veel te weinig veranderd. Dat is toch heel erg hetzelfde gebleven. En ja, al jullie mooie invalshoeken, die zie ik heel eerlijk gezegd, daar zie ik op de universiteit binnen de filosofie heel erg weinig van terug. Ja. En ik denk dat de UvA daarin nog de meest vooruitstrevend is. Maar ga je naar Nijmegen of Rotterdam of Groningen... ik denk dat het blijft allemaal toch heel erg minimaal. Het blijft heel erg een witte mannenwereld. Ja, en dan wordt het ook een soort, wat je ook al zei... van of er is inderdaad één regel die dan gaat wat een vrouw zegt over man... of je ziet in heel veel opleidingen, dan is er een diversiteitsvak... Ja. Ja, alsof je dan heb je een heel jaar alles. Bijvoorbeeld als je het zou hebben over zwarte componisten, dan zie ik dat al hoe die in die opleidingen zo gaan. Dan kan je één keer een collegevak volgen. Weet je, niet eens een heel vak. Dan kan je één keer een college volgen. En dan wil men vaak ook nog dat je gaat applaudisseren. Dan heb ik met mensen maar die zeggen, ja, maar wij geven. We hadden, weet je wel, dan en dan. Twee keer hebben wij iemand uitgenodigd die iets komt vertellen over dat en dat. En denk ik, werkelijk, waar wil je nu dat ik ga applaudisseren? En ik zeg vaak, ja, feminisme is geen hobby. En dat idee is er toch. Dat als je het gaat hebben over vrouwelijke denkers, dat het een hobby is. En dat is iets waar denk ik, hoe kan dat? Dat dat zo diep zit. Of dat men denkt van wat wij doen is een soort... en ook wat wij doen als het gaat over kleur, dat het een hobby is. Ja. Daar kan ik heel boos over worden. Ja. Het is nu inmiddels tijd voor ons... we gaan zo verder met het gesprek. Het is tijd voor onze eerste intermezzo. We gaan luisteren naar een aantal vrouwelijke filosofen... die ons geïnspireerd hebben over de jaren heen. Contrast. De enige realiteit is het contrast. We merken immers de dingen slechts op door hun contrast met andere dingen. Het begrip kou dankt zijn ontstaan aan temperatuurverschillen. Warmte ook. Dag en nacht. Stil en rumoerig. Het zijn alle, we weten het, slechts onderscheidende dubbelwoorden, saamhorige contrastbegrippen. Er is geen andere realiteit dan het contrast. Men kan niets meer voor iemand doen dan door hem anders dan anderen te maken. Zoals dingen bestaan door hun verschil met andere dingen, zo bestaan ook mensen, zowel geestelijk als lichamelijk, slechts door hun verschil met anderen. Men verleent de mens relief, versterkt iemands bestaan door hem een onderscheiding te verlenen. Ook daden ontlenen hun betekenis, hun zijn, aan de geringere betekenis van andermans daden.
Dapperheid is verdienstelijk door de lafheid van anderen. Ja, dapperheid bestaat slechts daardoor. Alles is onderscheid. Zien is onderscheiden. Ook horen, proeven, alle natuurlijke waarneming. Denk aan het geluid dat men hoort als het ophoudt. Maar daarmee is het niet uit. Leren is onderscheiden. Kennen is onderscheiden. Begrijpen is onderscheiden. Elk vermogen is onderscheidingsvermogen. Alles wat is, bestaat door contrasten. Ook wij. Het contrast is de voorwaarde van ons bestaan. Daarom steken we zoveel energie in het creëren en behouden van contrasten. Het verlangen dat ieder van ons heeft naar eenheid, het verlangen contrasten op te lossen, verschillen boven te komen, ons te vereenzelvigen met anderen, is levensbedreiging, is levensvernietiging, is doodsverlangen. Opgaan in de massa is tegelijkertijd ondergaan. En toch moeten we dat altijd willen. Er zijn drie menselijke basisactiviteiten. Werken, maken en handelen. Handelen is de enige menselijke activiteit die zich zonder tussenkomst van materie, materiaal en dingen direct tussen mensen afspeelt. De basisvoorwaarde voor handelen is pluraliteit. Namelijk het feit dat er niet één mens, maar vele mensen op aarde leven en de wereld bevolken. Voor handelen is een pluraliteit nodig waarin iedereen weliswaar hetzelfde is, namelijk een mens, maar dan zo speciaal dat geen van die mensen gelijk is aan een ander die ooit geleefd heeft, leeft of leven zal. Iedere menselijke activiteit speelt zich af in een omgeving van dingen en mensen. Daarin is ze gelokaliseerd en zonder die omgeving zou ze geen enkele zin hebben. Die omringende wereld waarin iedereen geboren is, heeft haar bestaan wezenlijk te danken aan de mens. Aan zijn maken van dingen, zijn zorg voor de grond en het landschap en zijn handelend organiseren van politieke verbanden in menselijke gemeenschappen. Al het menselijk leven in de wereld, zelfs dat van een kluizenaar in de woestijn, getuigt direct of indirect naar de aanwezigheid van andere mensen. Alleen het handelen is het exclusieve voorrecht van de mens. Dier, nog God, zijn in staat tot handelen. En alleen handelen kan als activiteit überhaupt geen kans krijgen zonder de voortdurende aanwezigheid van medemensen. Het is onmogelijk een bepaalde dag, week of maand aan te geven waarin zich de ommekeer in mij voltrok. Maar het is wel een feit dat de oorlog een breekpunt in mijn leven is geweest. Ik zag af van individualisme en antihumanisme. Ik leerde de solidariteit kennen. De oorlog had niet alleen mijn verhouding tot alles veranderd, maar alles was er echt door veranderd. De Parijse lucht, Bretonse dorpjes, vrouwenmonden en kinderogen. Naïef als een kind dat in abstracte figuren gelooft, had ik geloofd dat er een vaststaande waarheid in de wereld was. Die was nogal verborgen onder een bolster die er door de jaren af zou slijten of die door de revolutie plotseling verpulverd zou worden. Maar ergens bestond die waarheid echt. Waar had ik me vergist? De aarde toonde me een van zijn vele gezichten. Geweld, onrecht, beestachtigheid en verschrikkingen waren losgebarsten. De overwinning zal de tijd niet weer terugdraaien en de orde die tijdelijk verstoord geweest was terugbrengen. Een nieuw tijdperk was aangebroken. De naoorlogse tijd. Geen enkel grassprietje, in welke wij dan ook, zou, hoe ik het ook bekeek, ooit weer worden wat het was geweest. Ik zou me erin moeten leren schikken dat alles vergankelijk is. Toch zag ik, eind 1944, de geschiedenis niet als mijn vijand. Ik had vertrouwen. De historie had me de meest diepe vreugde gebracht die ik ooit had gekend. Op mijn reizen had ik altijd willen opgaan in de bomen en de rotsen.
Nog meer had ik me later in de oorlog van mezelf losgemaakt om verloren te gaan in de stroom der gebeurtenissen. Heel Parijs had zich in mij geïncarneerd. En ik herkende mezelf in elk gezicht. Ik was zo intens betrokken bij alles dat ik daardoor bedwelmd werd en daardoor waren in een wonderlijke intimiteit ook alle anderen erbij betrokken. Ik had vleugels gekregen. En voortaan zou ik boven mijn beperkte persoonlijke leven uitvliegen en in de collectieve hemel zweven. Het Westen heeft ons geconditioneerd om menselijke verschillen te zien als simplistische tegenstellingen. Dominant, ondergeschikt, goed, slecht, hoog, laag, superieur, inferieur. Als 49-jarige zwarte lesbische feministische socialistische moeder van twee kinderen, waarvan er één jongen is, en als de helft van een interraciaal koppel, hoor ik meestal wel bij een van de groepen die te boek staat als anders, afwijkend, inferieur of gewoon fout. Wij mensen zijn allemaal geprogrammeerd om met angst en afkeer op menselijke verschillen te reageren. En om met verschil om te gaan op een van deze drie manieren. Het negeren. Het kopiëren als we denken dat het dominant is. Of het vernietigen als we denken dat het ondergeschikt is. Maar patronen om met elkaar om te gaan als gelijken, waarbij we onze menselijke verschillen in acht nemen, hebben we niet. Hierdoor hebben deze verschillen de verkeerde naam gekregen en wordt er ten behoeve van verdeling en verwarring misbruik van gemaakt. Er zijn wel degelijke reële verschillen van ras, leeftijd en seks tussen ons. Maar het zijn niet de verschillen tussen ons die ons scheiden. We worden gescheiden door onze weigering die verschillen te erkennen en de verdraaiingen te onderzoeken die voortkomen uit de verkeerde namen die we ze geven. Voor ieder van ons is het een levenslang streven om deze verdraaiingen uit ons leven te verwijderen, terwijl we de verschillen waaraan ze worden opgedrongen herkennen, terugeisen en definiëren. Te vaak stoppen we de energie die nodig is om verschil te erkennen en te exploreren in doen alsof deze verschillen onoverkomelijke barrières zijn of in doen alsof ze helemaal niet bestaan. Dat leidt tot vrijwillig isolement of tot valse verraderlijke verbindingen. In beide gevallen ontwikkelen we geen gereedschap om verschil tussen mensen te gebruiken als springplank voor creatieve verandering in onze leven. Ik heb minder moeite met het bijvoeglijk naamwoord individueel dan met het zelfstandig naamwoord individu. De huidige aanhoudende propaganda van het individu vind ik zeer verdacht. Omdat individualiteit steeds meer de betekenis krijgt van egoïsme. Kapitalistische samenlevingen hebben er onmiskenbaar belang bij hoog op te geven van individualiteit en vrijheid. Wat niet veel meer hoeft te betekenen dan het recht op de onbeperkte verheerlijking van de eigen mens en de vrijheid om te winkelen, te verzamelen, uit te putten, te consumeren, als verouderd af te schrijven. Ik geloof niet dat de cultivering van de eigen mens enige inherente waarde heeft. Ik geloof wel dat meer inzicht krijgen in mensenlevens inherente waarde heeft. Ik ben betrokken geraakt bij het project van de literatuur, eerst als lezer en daarna als schrijver, omdat dit heeft bijgedragen aan mijn sympathie voor andere individuen, andere terreinen, andere dromen, andere woorden, andere aandachtsgebieden. Elk literair werk dat ertoe doet, belichaamt een ideaal van uniciteit, van unieke stem. Maar de literatuur die een verzameling is, belichaamt een ideaal van pluraliteit.
In een democratie gekenmerkt door een oppositioneel dualisme is het individualisme het enige overtuigende principe in de sociale werkelijkheid. Dergelijk egoïsme is onder meer versterkt door het Cartesiaanse ik denk, dus ik besta. Dat fundamentele twijfel met zich meebracht over het bestaan van anderen. Als wij als individu onafhankelijk zijn en scheidbaar van anderen, dan is er geen rationeel dwingende of onvervreemdbare verplichting de gelijke rechten van de buitenstander te accepteren. Dit geeft burgers ruimte om verantwoordelijkheid voor vreemdelingen naast zich neer te leggen. Nieuwkomers zijn niet bij machte hun mensenrechten door inwoners van het land van aankomst te laten eerbiedigen, zeker niet zolang de nieuwkomers geen officiële status hebben. Het lijkt me daarom terecht kanttekeningen te plaatsen bij het individualisme als universeel fundament voor mensenrechten. In het westerse liberalisme mag de staat de belangen van het individu inperken door ze ondergeschikt te maken aan het algemeen belang. Dit vormt een van de grootste plagen die de ontwikkeling naar een gezonde wereldorde verhindert. Onze menselijke ervaringen weerleggen het oppositionele idee dat elk fenomeen onafhankelijk bestaat van anderen. Hoe bijvoorbeeld kunnen kop en munt van een geldstuk onafhankelijk van elkaar bestaan? Hoe betekenisvol is het beeld van een berg als de vallei in het plaatje ontbreekt? Hoe kan de voorkant van een palm rechtop blijven staan zonder achterkant? Hoe onafhankelijk deze leden van deze paren ook mogen lijken, de veronderstelde tegenstelling biedt geen rechtvaardiging van een onverzoenbare of logica. De menselijke ervaring spreekt deze onverzoenbaarheid tegen, de menselijke reden echter niet. We kunnen in oppositionele tegenstellingen denken, maar niet zonder het besef dat de dingen in het leven zich niet zo gedragen. Applaus. Zo, jullie luisterden net naar een prachtige voordracht van Kimberly Ariarco. Dat was veel filosofie. Ik heb het zelf ook niet allemaal gevolgd. Jullie kunnen terugkijken thuis, dus dat is hartstikke fijn. Dit was dus een klein voorproefje uit de kanon die we over de jaren hebben opgebouwd. Mijn vraag aan jullie, en dat leg ik even op tafel, is hoe verandert dit de klassieke kanon nou als we dit eraan toevoegen? Wat doet dat met de kanon? Ja, wat je heel erg ziet in deze teksten, nou, niet bij Carrie van Brugge, maar wel bij alle andere teksten, is dat er veel aandacht is voor de relationaliteit. Dus in plaats van voor het individu, toch heel erg, ja, wat zijn we met elkaar? Hoe verhouden wij ons tot elkaar? Wat zijn onze relaties? Wat zijn onze netwerken? En het andere element is de pluraliteit. Wat met name Hannah Arendt met die prachtige uitspraak van we zijn daarin allemaal hetzelfde, dat we allemaal anders zijn, allemaal uniek. En elk mens wat weer geboren wordt, brengt weer iets nieuws in de wereld. Dus die twee elementen die springen echt uit deze teksten. En ja, Carrie van Brugge is dan heel erg binair plots. Maar ik denk dat als die ideeën toegevoegd zouden kunnen worden. Mm-hmm. En er zijn nog een aantal die vrouwen inbrengen, denk ik, vanuit vrouwenlevens. Dus het is niet zo dat vrouwen essentieel anders zijn dan mannen. Mm-hmm. Maar hun levens en hun geschiedenissen zijn anders. Ze brengen echt andere dingen in. Dan denk ik dat die kanon veel interessanter wordt dan dat die nu is. Mm-hmm. En als we nou nog een klein stapje terugzetten. Als we kijken echt naar de kanon als soort van, nou ja, het is een, uiteindelijk is de kanon, gaat natuurlijk ook over macht. Veranderen we echt iets door iets toe te voegen aan iets bestaans? Dat is misschien wat ik vraag, eigenlijk. Deze kant van de tafel? Nog los van de inhoud is één. En dan is er ook nog, ik ging nu als voorbereiding even naar de website. Er is zo'n website, hè, van de kanon van Nederland. Mm-hmm. En het eerste wat opvalt is mannennamen na mannennamen na mannennamen. Dus ook al in je beeld, als je kijkt naar zoiets simpels als onze straten, dat we het zo normaal vinden dat de meeste straatnamen mannennamen zijn. En nu is een heel project om een deel van die straatnamen ook vrouwennamen te kiezen. Als je kijkt naar beelden in de openbare ruimte, dat zijn dat beelden van
mannen al dan niet fout geweest in de geschiedenis. En relatief minder beelden van vrouwen. Dus ook in die kanon, het feit als je nu al deze vrouwen zou toevoegen, al die namen, alleen al in je gevoel doet het iets. En als je afwezig bent in die openbare ruimte, of als je afwezig bent op papier, dan doe je sowieso niet mee met de macht. En dan ga je, je voelt je als vrouw ook minder waardig. Ook al niet, hè, misschien niet meteen met je hoofd, maar in je gevoel, want je bent er niet. En als je er niet bent, hoeft ook niemand rekening met je te houden. Dus als die mannen gewend zijn dat alle literatuurlijst die ze hebben alleen maar over mannen gaan, en dan staat er een vrouwelijke wetenschapper, dan... En uit onderzoek blijkt ook nog dat 1 of 2 of 3 vrouwen in een bepaalde positie ook nog niks kunnen veranderen. Dus je moet met veel meer zijn. Dus voor mij nog los van de inhoud, wat verandert er? Mm-hmm. Is alleen het feit dat je het achter elkaar noemt, als je het ziet. Dus als je googelt denkers en je ziet veel meer... Nu moet je denkers en dan moet je gaan zoeken. Als je doet grote dichters, grote muzikanten, componisten, dan moet je gaan zoeken. Even terug naar heel erg nu. Mm-hmm. Vorige week was er op de Nederlandse radio de actie om voor de Oekraïne geld op te halen op de radio. En er was een persbericht uitgegaan van de radiostations. Dus ik heb even geteld. Als ik het goed heb, waren er iets van 12 mannelijke presentatoren of 10 mannelijke presentatoren tegenover 3 vrouwelijke presentatoren. Dus als je als meisje naar die radio luistert de hele dag, en als vrouw, dan hoor je mannenstem na mannenstem na mannenstem. Dus alleen al daarvoor, dus voor de toekomst, is het al heel belangrijk dat in die kanon die namen alleen al komen. Is dat genoeg, Joa? Ik denk dat het toevoegen is één ding. Maar wat ik interessant vind, is dat de vraag altijd is van... hebben degene die we toevoegen, hebben die kwaliteit? Dat is altijd de vraag. Hè? Mm-hmm. Heeft iemand genoeg kwaliteit om te worden toegevoegd? Ja. En inmiddels zijn we dan wel op het punt dat we denken van... nou, oké, als we dan een vrouwelijke denker hebben die kwaliteit heeft, dan voegen we die toe. Maar ondertussen wordt niet die mannen die in de kanon zitten, worden niet geëvalueerd. Dat vind ik op hun kwaliteiten dan? Ja. Ja. Die zijn er gewoon. Ja. En wie bepaalt die kwaliteit? Dat is ook nog. Ja, precies. Dus dat vind ik interessant. Dat is een stap die dan wordt gemist. Ik noem maar even iets in het concertgebouw bijvoorbeeld. Hangen er dan allemaal cartouches? Wat zijn cartouches? Cartouches zijn dan de naamplaatjes van componisten. Ja. En dat zijn er echt heel veel in het hele gebouw. Het zijn allemaal stuk voor stuk witte mannen. En nu was er 1 cartouche waar nog geen naam op stond. En ik werd uitgenodigd in een podcast van het Concertgebouw om te komen nadenken. Het was een soort van podcast met verschillende afleveringen. Allemaal dan met 1 specifieke zwarte componist. Want dat is dan waar het in deze situatie dan om ging. Dat ze dachten, moet er misschien een keertje een zwarte componist aan worden toegevoegd. Sowieso bij het samenstellen van die podcast viel het mij al op dat er dus alleen maar zwarte mannen ook werden voorgesteld. Dus toen heb ik ook gezegd van oké, ik wil op zich wel aanschuiven, maar alleen als het ook over een zwarte vrouw gaat. Dus die intersectionaliteit is ook interessant. Maar dus dan moet... Ondertussen is het overigens al niet veranderd. Maar dan moet er dus een hele podcast worden gemaakt om te gaan nadenken van, moet er misschien een keertje 1 persoon die dan afwijkt van die norm erbij? In plaats van dat er wordt gekeken van, wat hebben we nou? Röntgen of zo, Doppler, dat zijn componisten waarvan vrij weinig mensen nog iets hebben gehoord. Of een beeld bij hebben. En als je dat afzet tegen iemand als Florence Price of Margaret Bonds, en dat mensen daarnaar laat luisteren, zouden denk ik heel veel mensen zeggen van, oh wow, Price, Bonds, dit moet erbij. Mm-hmm. Dus in het vraagstuk over kanon denk ik dat het nodig is om een complete herevaluatie te doen, om het egalitair te doen. Mm-hmm. Want puur het toevoegen, dat trekt het nooit samen, trekt het nooit egaal. En bovendien moet je ook bij het idee van een kanon bevragen, wie stellen het samen en wie hebben het in het verleden samengesteld. Want anders krijg je namelijk gewoon de situatie zoals die nu is, dat er eeuwenlang
witte mannen een kanon hebben samengesteld. En dan komen er nu een groepje van niet-witte mannen komen denken, hey, mogen wij er ook wat bij? Krijg je dan een goede representatieve kanon? Dat weet ik ook niet. En vervolgens, wat wil je met die kanon doen? Waar gebruik je die kanon voor? Is een kanon noodzakelijk? Want als je kijkt naar waar de kanon eigenlijk voor wordt gebruikt, dan zie je dat een kanon voornamelijk in Europese instituten belangrijk is. Daarbuiten zijn er mensen die prima kunnen leven zonder het idee van een kanon. Kan echt best hoor, mensen. Ik kom best wel eens een keertje mijn dag door zonder het idee van een kanon. En ik raak ook heus wel eens geïnspireerd door dingen buiten de kanon die mij vormen als kunstenaar. Dus ons hele idee van wat kwaliteit is en van wat kunst is en hoe we een beeld kunnen vormen van de wereld en dat allemaal ophangen aan de kanon, dat is een idee waarvan ik denk, daar ben ik me een beetje van aan het afzetten eigenlijk. Ja. Want de kanon wordt nu voornamelijk, noem maar wat, in het onderwijs gebruikt om te zeggen, oké, waar gaan we onze leerlingen op toetsen? En dan wordt het dus eigenlijk een middel om te zeggen van, wij kennen de kanon, dus wij hebben de kennis. En jij kent de kanon niet, dus jij hebt de kennis niet. Dus om buiten te sluiten. Precies, ja. Precies. En dat is eigenlijk het enige middel van de kanon eigenlijk bijna geworden. Wat ik denk dat interessant is, is om gewoon een gedachte-experiment. Als ik kijk naar voor mezelf, wie vormen mij als kunstenaar? Nou, dan bijvoorbeeld de slaapliedjes die dan van mijn oma op mijn vader naar mij zijn doorgegeven. Moet mijn oma dan in de kanon? Ja. Dat weet ik niet. En ook wie zijn we vandaag de dag? Je ziet die discussie ook als het gaat om immateriële erfgoed. Van wat hoort daarbij? En dan zie je bijvoorbeeld dat de verhalen van Anansi, de spin uit Suriname, nu in dat immateriële erfgoed zitten. Bijvoorbeeld de kunst van het zetten van henna. Dus het is in de hele immateriële erfgoed is er een discussie van moet dat erin? Of zit dat, als je nu naar die kanon kijkt, zie je er allemaal oud-Hollandse spelletjes. Dus de vraag is ook, wie zijn wij vandaag de dag in Nederland? Wat is de Nederlander? Ja. En wie zijn we als land? En dan krijg je, als je dat meeneemt, is dat, wie zouden we als filosofen mee moeten krijgen van jongs af aan, kunstenaars, dichters? Dat is anders als je dus gaat herdefiniëren wie de Nederlander anno 2022 is. Maar wat ik dus interessant vind aan wat je net vertelt, is dat je dus merkt van, mag dit bij de kanon worden toegevoegd? En dan zie je heel duidelijk dat er een soort van machtsrelatie is. Ja, absoluut. Ja. En dat heb je dus gewoon altijd bij die zolang je dus de kanon als een uitgangspunt neemt, heb je altijd de positie, zeker als je dus nu nog niet in de kanon zit, mag ik erbij? Maar misschien moet je dan mij helpen, Jua. Want kijk ik naar de filosofie, dan ontkom je er niet aan om te beginnen met Aristoteles, Plato. Zelfs Andreas Benier gaat het daarover hebben. Je moet Nietzsche gelezen hebben, je moet Spinoza gelezen hebben. Nou, kortom, daar zijn ongelooflijk veel, zeg maar, klassieke teksten waarvan de gemiddelde filosoof in Nederland of in Europa vindt dat je die toch minstens gelezen moet hebben. Je moet toch echt wel iets van Kant gelezen hebben. Nou, tegenwoordig moet je ook iets van Hannah Arendt gelezen hebben. Maar daar is natuurlijk of je het nou een kanon noemt of een traditie of, en neem welk Nederlandstalig boekje van westerse filosofie of geschiedenis van de filosofie. Je krijgt die hele reeks van Socrates tot nu aan mannelijke denkers. Je krijgt een hele reeks en, niet. Ja, en, ja gaat maar, het, maar gaat het probleem van mij is niet krijgt. Daar wordt heel veel over geschreven. Daar is heel veel expertise op aan de universiteiten. En ik ben voorzitter van de Maand van de Filosofie. En dan ben je onder andere bezig met de jury samenstellen voor de Socratesbeker en wie hem krijgt. Nou, dan zie je dat de eerste 15 jaar dat bestond, dat zijn alleen maar mannen hebben
die beker gekregen. Pas na 15 jaar kwam de eerste vrouwelijke, en ik geloof dat we er nu 2 hebben. En hoe komt dat? Omdat van de 60 tot 100 boeken die in Nederland geschreven worden op het gebied van de filosofie, wordt 80, 90 door mannen geschreven. Mm-hmm. Hoe komt dat? Omdat de uitgevers grotendeels mannelijke uitgevers zijn die niet met dit onderwerp bezig zijn. Dan proberen wij van alles om de jury meer vrouwen. Nou, dat is inmiddels wel gelukt, maar dat blijft een hele witte jury. Ik denk echt, hoe moet je dit veranderen? En dan is het, misschien is het een hopeloze poging als ik zeg van nou, voeg een beetje vrouwen en voeg wat niet-westerse denkers toe aan het curriculum. Dat zijn misschien wanhoopspogingen. Maar als ik zie in de loop van mijn leven hoe weinig er in die filosofie is veranderd. En nog steeds presteren allerlei collega's het om een symposium te organiseren over Erasmus. Natuurlijk over Erasmus, want dat is een Nederlander. Een man. En daar worden alleen maar mannen uitgenodigd. Witte mannen. En dan schrijf ik maar weer een mailtje. Boys only. Oh ja, nee. Dat moet. Maar ik wil het heel graag. Maar juist die filosofie is zo anders dan de kunstwereld. En ja, levert zo weinig, geeft zo weinig vooruitgang op dit gebied. Even kijken hoor, ik ga even terug naar... Het was veel, ja. Nee, ik ben het eens hoor, met heel veel dingen die je zegt. Ik denk dat een interessant ding is om te kijken van... wat gebruiken wij als bronnen bijvoorbeeld? En wat zien wij als legitieme bronnen van kennis? En... als je dan bijvoorbeeld gaat kijken naar geschriften, als je dat als basis neemt, als uitgangspunt van de filosofie, dan is het op zich logisch dat je heel veel dingen mist. Want ik bedoel, wie had er toegang tot schrijven? En ook nog schrijven in Europese talen. En in media die bewaard zijn gebleven door al die jaren. Dan is het heel logisch dat je uitkomt bij witte mannen. En ook nog witte mannen vaak met een bovengemiddeld inkomen, met academische opleiding. Even onderbreken, bij filosofie is het juist niet. Want als je kijkt naar, omdat ik ook in Nederland hier ben opgegroeid naar school en ben geweest, heb ik daarna, en dat is me ook niet helemaal gelukt, om uit te zoeken van, maar wacht eens even, wie waren dan de filosofen uit het gebied waar ik vandaan kom? Dat waren er nogal wat. Ja. En een heleboel westerse filosofen, al die namen die je noemt, als je kijkt naar hun werk en kijkt waar zij weer hun inspiratie uithaalden, dat kwam helemaal niet uit Europa. Dat kwam niet eens uit het christendom. Ik bedoel, onderschat niet het aantal grote Joodse filosofen die zijn geweest. En de samenwerking tussen islamitische, de filosofen uit de islamitische wereld en de Joodse wereld. Maar ook de invloed van de islamitische mystici en filosofen op de westerse christelijke filosofen is enorm. En ik moest dus, weet je, een hele zoektocht gaan en met mij vele anderen, omdat dus juist de filosofie, maar ook de wiskunde, maar ook de dichtkunst, is veel groter en ouder dan heel Europa. Ja. Dus natuurlijk moet je de basis kennen van hier, maar wat er vervolgens wordt gedaan, en waar ik niet tegen kan in die kanon, maar ook in het hele gesprek, is de arrogantie te denken dat er geen Ibn Sina was, Avicenna, dat er geen, noem ze maar, alsof dat allemaal er niet is geweest. Als je kijkt naar bijvoorbeeld een van de weinige, ook dat waren mannen, een van de weinige vrouwen is Rabia Ladawiya, een hele oude, nou ja, een mystica, geboren in Basra en later overleden in Jeruzalem. Haar werk was minstens zo goed, zo niet veel beter dan de mannen in haar tijd. En zij zijn er allemaal geweest. Dus ook die arrogantie, zeker in deze tijd waarin je met één tik van alles kunt vinden, die arrogantie om te denken van dat dit alleen maar de basis is van de filosofie, of dat die literatuur, dus dat lijstje dat bestaat, als dit het is, dan is dit het. Maar de wereld is niet hier begonnen, ook niet daar. We zijn met elkaar verbonden. Maar mijn vraag is dan natuurlijk wel, want dit deel ik helemaal met je, ben ik helemaal met je eens. Hoe zorg je dan dat bijvoorbeeld aan de universiteiten, ook onderdeel... In ieder geval hardop benoemen, tot op heden, precies wat je zei, daar waar jij al veel meer durft om hardop te zeggen, door wie word ik geïnspireerd, door wat en neem ik mee. Het hardop durven benoemen. Het durven benoemen, dus
als je studeert, als je dat durft, maar zeker als wetenschappers, dus in uw vakgebied en onderling, maar ook ik vanuit mijn taak als journalist om te benoemen, maar wacht eens even jongens, er ligt ook nog dat en dat. En daar zijn we ook door gevormd. De ideeën van de grote westerse filosofen, die zijn ook niet uit de lucht komen vallen. Zij zijn ook, weet je, het is een kralenketting waar je onderdeel van uitmaakt. Dus het hardop benoemen. En daarmee ook, maar ook die arrogantie om hardop durven te zeggen, kap nou eens met die arrogantie. Kap nou eens met die kwaliteit te doen alsof dit het rijtje kwaliteit is. En alsof het iets is wat zo. Maar ook die arrogantie zit hem er ook in. Dat we ook vandaag de dag denken dat alle filosofen, alle grote muzici, alle grote dichters, schrijvers, denkers aan deze kant van de wereld zitten. We hebben de arrogantie om zelfs dat te denken, dat als een boek niet bij ons in de bibliotheek ligt, bestaat die denker niet. Mm-hmm. En dat is echt iets. Nou ja, je ziet het. Het is een feestje, maar ik wind me op. Daar moeten we gewoon mee gaan kappen. En bovendien is het ook niet een nieuw. Dit is niet iets nieuws. Ook. Ik bedoel, ook in de filosofen die we net voorbij zagen komen, dat benoemen van verschillen en transparant zijn over identiteit en over dus die machtsverhoudingen en zo. Iemand als Audre Lorde bijvoorbeeld, die deed dat al in de jaren 80. Ja. Dit is echt niet nieuw. En waarom? Ik bedoel, dat dringt nu ineens langzaam een beetje door. Maar ik bedoel, zij was een zwarte lesbische vrouw in de jaren 80. Dat is, ik bedoel, dat is zo deprimerend, vind ik zelf. Dat zo kort geleden is. En dat eigenlijk haar gedachtegoed en haar manier van denken, dat nog steeds niet is doorgedrongen of zo. En dat er nu een jonge generatie opgroeit en haar manier van denken bijvoorbeeld dan weer in het voetlicht brengt. Dat dan ineens weer wordt gezien als iets nieuws. En dat vind ik zo deprimerend, dat die cycli die blijven. Het blijft maar een ding van weer ontdekken van, oh ja, het moet. Of, oh ja, dit bestond ook. Of, en ja, dat vind ik vrij deprimerend. Ik hoop echt dat het. Of dat het dus begint door te dringen tot die instituten. Ofwel dat er op een manier afscheid kunnen nemen van de instituten. Of iets van die macht kunnen terugnemen eigenlijk. Dus dat, zeker als het gaat om de kunstwereld waar ik dan zelf in zit, dat er meer naar de underground kan. Dat je niet om een klassieke muzikant te zijn en een echte klassieke muzikant te zijn, dat je dan een opleiding aan het conservatorium de enige kwalificator daarvoor is. Mm-hmm. Dat je om te worden gezien als een grote denker of als een waardevolle denker of persoon, dat je dan een boek moet hebben wat dus bijvoorbeeld in een Europese boekenhandel ligt. Ja. Dus ik denk dat het goed is om die macht van die instituten ook af en toe te vragen. En ook zien wat je niet. Ik weet dat mijn vader op een gegeven moment, toen ik jaar of 10 was, mijn vader wilde een kaart schrijven en toen een groot vel. En hij vroeg mij daarop te kalligraferen. Dus ik keek hem echt aan en wist niet eens wat kalligraferen was. Zat op school in Rotterdam. En toen werd mijn vader heel boos en toen zei hij, wat heb ik eraan dat we in Nederland wonen? Jullie leren echt werkelijk niks op school. Later pas kwam ik erachter, oh ja, al mijn nichtjes in Pakistan kunnen kalligraferen. En in de kalligrafie bestaan ook verschillende scholen die ook een lange geschiedenis hebben en in verschillende delen van de islamitische wereld je andere vormen van kalligrafie hebt. Dus voor mijn vader, die dacht, ja, maar op school leer je toch, naast tekenen, leer je toch vanaf je vijfde kalligraferen. Nee, dat had ik niet geleerd op de Nederlandse school. Dus er is ook een heleboel van kunst wat er is, maar waar wij ook weer minder waardig over doen. Ja, dat is een mooi bruggetje, want we hebben nog een voordracht van Kimberly de Groot. En dat gaat over poëzie. Kimberly. Mm-hmm. Ik zondigde en zonde vol plezier. Ik zondigde en zonde vol plezier.
ik zondigde een zonde vol plezier. Naast een trillend dronken lichaam. O God. Hoe weet ik wat ik deed in dat schemerige, stille en besloten plekje? Voor vrouwen is poëzie geen luxe artikel. Ze is voor ons een bestaan van levensbelang. Ze vormt de kwaliteit van het licht waarin we de dingen aanduiden die we hopen en dromen voor overleving en verandering. Door er eerst taal van te maken, dan idee, dan tastbaardere actie. Poëzie is de wijze waarop we helpen het naamloze naam te geven, zodat het kan worden gedacht. Ik wil niet dat je van me houdt. Zelfs als je van me houdt, wil ik niet dat je het uitspreekt. Ik wil dat je me behandelt als alle andere vrouwen in deze vrijgezellen flat. Ik smeek het je. Ik wil niet naar je kijken. Ik wil je aanraken. Ik wil niet trouw zijn. Ik wil begeerd worden. Ik wil mijn begeerte volgen. Ik wil dat je komt. En nog eens komt. Uit begeerte. Pure begeerte. Opnieuw en opnieuw. De verste horizonten van alles wat we hopen en vrezen zijn geplaveid met onze gedichten. Gebeeldhouwd uit de steenharde ervaringen van onze dagelijkse leven. Ik ben een ware vriend, zei hij. Terwijl zijn hand mijn kleren raakte. Maar het gebaar dat hij zo maakte, kwam mijn omhelzing niet nabij. Zo eit men katten. Zo aanschouwt men Amazones. Onbewogen. En lach. Slechts blonk er in zijn ogen. Onder het lichte wimpergoud. Poëzie is niet louter droom en visioen. Ze is de basisarchitectuur van ons leven. Ze legt het fundament voor de toekomst, voor een toekomst van verandering, overbrugt onze angsten naar wat er eerder niet is geweest. And I knew when I entered her, I was. High wind in her forest hollow. Fingers whispering sound, honey flower from the split cup impaled on the lens of tongues. On the tips of her breast, on her navel. And my breath, howling into her entrances, through lungs and pain. De witte vaders zeiden tegen ons, ik denk, dus ik besta. De zwarte moeder in ieder van ons, de dichter, fluistert in onze dromen. Ik voel, dus ik kan vrij zijn. Erotiek is een van de basiselementen van zelfkennis. Even onmisbaar als poëzie. Greedy as heroin ghouls or a child. I swing out over the earth. I swing out over the earth. I swing out over the earth. Over and over. Over and over. Over and over again. Dank je wel.
Ja, we worden allemaal dichters door elkaar. Die ook in de serie naar voren zijn gekomen. En die we dus ook heel bewust denker hebben genoemd. Naida, als jij nadenkt over hoe jij jezelf uitdrukt, is er dan ook een vorm waarvan je denkt dat past bij mij? Of dat is dichter bij mij? Dat is misschien niet klassieke filosofie of klassieke schrijven, maar iets anders? De dichter. Ik heb te lang de dichter in mij, de verhalenverteller en de dichter in mij, een soort van doodgezwegen, stilgehouden. Mm-hmm. En ik weet, volgens mij was dat hier een keer in de Bali, dat ik vertelde dat ik van poëzie hou. En dat er daarna een wat oudere witte meneer naar mij toe kwam. En er is ook wel eens een witte mevrouw geweest die naar mij toe kwam. En dan zegt men, ach, ik hoorde dat u zei dat u van gedichten houdt. In Nederland vinden wij dat ouderwets. Ja, dus ik heb... Oh, in Nederland, oké. In Nederland. Ja, thanks voor de uitleg. Ja. Dus het was ook alsof die gedichten, alsof die taal, een soort van onbewust om me heen werd er ook te vaak, alsof dat ook weer net, weet je wel, dan wordt er gezegd, ja, maar niemand in Nederland leest het. Of weet je, op school word je niet gevraagd om dichten voor te gedichten. Of tenzij het een keer in bij de Nederlandse les is. Dus dat wat voor mij heel eigen is, was ook dat waar ik me voor schaamde. Wat ik nog even wou zeggen, ik zat te denken en ik dacht, het gaat over vrouwen, maar ik merk dat we allebei, dat bij ons een beetje door elkaar heen loopt. Ja, die vrouwenstem is er te weinig overal. En daar heb ik, net als velen van ons, last van. Maar ik merk in dit gesprek weer dat het dus hand in hand gaat. Dat ik dus het ene moment het gevecht lever als een soort, als een niet soort, maar ook als een activist, als een feministe, over mijn vrouw zijn en de plek. En dat voor mij dat gevecht is in die witte wereld waarin ik leef, maar die is ook nog in die islamitische wereld die ik met me meedraag. Die is in deze seculiere wereld, die denkt, we hebben geen God en geen Bijbel, dus kijk hoe vrij we zijn. Maar dat is niet zo. En ik heb hem in die religieuze wereld. Maar dan heb ik ook nog eens een keer dat ik een vrouw van kleur ben. Dus ik merk dat ik, dus ik kan het een niet meer zonder het ander zien. Omdat ze me alle twee, zowel het racisme als het seksisme, me doodziek hebben gemaakt. Dus ik merk ook in dit gesprek dat ik, dat het dan soms lijkt alsof, als jij bijvoorbeeld zegt, nou die vrouw, en dan kom ik van, ja, maar er moeten ook vrouwen van kleur. En omdat het in mij let, ik ben het allebei. En ik ben Oost en West. En meer en meer zie ik dat gevecht niet uit elkaar kan trekken. Zoals bijvoorbeeld iemand als Audre Lorde ook haar hele leven heeft gedaan. Maar ook in je seksualiteit, hoe voor mij die seksualiteit zit. En dus ik ga meteen zo doen, omdat die tussen die lijnen zit. Dus dat maakt het ook soms verwarrend hier in ons land om dat gesprek te voeren. Omdat ik kan niet, en ook als het dan gaat om feminisme, we hebben een lange geschiedenis waarin witte feministen helemaal zijn vergeten dat er ook nog vrouwen van kleur zijn, zwarte vrouwen zijn. Dat wij ook een hele geschiedenis meenemen. Ook weer het hele idee alsof het feminisme aan deze kant van de wereld zou zijn ontstaan. Ik ben sinds kort aan het kijken wat zijn nou, omdat ik van gedichten hou, dacht ik, maar eigenlijk ken ik helemaal geen Pakistaanse dichteressen, want daar heb ik in Nederland geen toegang tot. En nu lees ik het werk van Parveen Shakir, een Pakistaanse dichteres, die inderdaad al, in 1940, 50 schreef over seksualiteit, die affaires had en daar vrij over schreef in wat wij zeggen zwaar islamitisch land. Weet je, en dat ze dus ook één prachtig gedicht van haar waarin ze zegt, laat mij maar een vlinder zijn. Want ik, hoeveel ik van die man ook hou, ik wil niet dat jij de baas over mijn denken wordt. En het werkt zo bevrijdend voor mij. Want ook ik had intussen de arrogantie te denken, dat ik als Pakistaans-Nederlandse moslim maar even lekker aan het vechten was voor mijn vrijheid. Nee, dat hebben velen voor mij al gedaan. Ja. Dus dat even voor van waaruit dat dubbele komt. Ja, nee, dat snap ik heel erg goed. Zeker. Als we nu nog even teruggaan naar wat we net hebben geluisterd, naar die dichters, en jij haalt het zelf ook al aan. Zien jullie dit eigenlijk ook als filosofie, wat we net horen?
Voor mij wel. Ja, ik kan me voorstellen dat je hier colleges over kan geven. Dus dat is de filosofie. Nou ja, ik werk natuurlijk aan de universiteit, dus dat is mijn werkelijkheid. Dus dan, mm-hmm. Ja, denk ik van dit kan wel. Want je kan ook colleges over Kafka geven. Mm-hmm. Dus waarom zou je niet allerlei dichters, ook Iraanse, allerlei dichters kunnen gebruiken. Ja, want Marie, nog even een vraagje aan jou. Dat wilde ik eigenlijk al de hele tijd vragen. Want jij bent de eerste vrouwelijke dichter, denker des vaderlands geweest. En we hebben deze serie, die heet Grote Denkers. Het heet expres niet Grote Filosofen. Wat is voor jou het onderscheid tussen een denker en een filosoof? Dat is iets waar wij ook eigenlijk mee geworsteld hebben tijdens deze serie. Dat is een grote vraag. Ja, kijk, bij denker vind ik eigenlijk een breder begrip dan filosoof. Ik ben geneigd om soms te denken van ja, een filosoof is iemand die filosofie heeft gestudeerd. Mm-hmm. En een denker kan ook een socioloog zijn, kan een dichter zijn, kan ja, iedereen die in staat is om iets op te schrijven of uit te spreken. Wat je aan het denken zet, is feitelijk een denker. Mm-hmm. Dus dat is een veel breder begrip en daarmee ook eigenlijk een inspirerender term dan de filosoof. Ja, ik ben natuurlijk beroepsmatig ben ik echt een filosoof. En doseer je filosofie en doseer je eigenlijk veel minder denken. Hoewel we wel allerlei programma's hebben die denken in de titel hebben. Maar ja, ik zou zeggen, denker is eigenlijk een vrijere en een bredere term. En daarmee geeft hij ook veel meer ruimte om allerlei vormen van denken te includeren. Ja. Ik zat nog te denken, als we het hebben over die kanon, dan gaat het ook over voor een deel over niet alleen over macht, maar ook over vastleggen van hoe bewaar je het of hoe geef je het door. Mm. En als we het dan hebben over hele erge, veel meer orale tradities of dingen die eigenlijk niet helemaal vast te leggen zijn. En we willen dat toch een bepaalde manier in die kanon stoppen. Hoe doe je dat zonder dat je misschien de aard van die werken? Nou ja. Te niet doet of zo. Maar dat doe je toch al direct door het in een kanon te stoppen. Ja, dus dan moet het raak gewoon niet in. Of dan moeten we gewoon de heel die kanon wegdenken. Laat het met rust, denk ik eigenlijk. Ja, maar dan is wel de vraag, is hij dan niet juist onzichtbaar onwezig? Maar onzichtbaar voor wie? Ja, kijk, als ik naar mijn eigen vak kijk. Kijk in de boekwinkel naar filosofieboeken. En je kijkt achterin naar de literatuurlijst. Ja, zijn bijna allemaal mannelijke denkers die dan opgevoerd worden. Dat is een soort kanon. En dan kan ik wel denken van, ja, ik doe net alsof die niet bestaat. Maar die bestaat ongelooflijk, zeker in Nederland, is grotendeels toch westerse filosofie die gedoseerd wordt. En die ook in boeken dan terechtkomt. Dus ik ben binnen mijn eigen vakgebied, denk ik, nee, ik moet wel toch laten zien van wat zijn de dominante denkers, wat zijn de dominante denkstromen en wat kan je daar tegenoverstellen of naaststellen of ja, oké. Okay. Nee, ik geef misschien meer antwoord vanuit meer kunstwereld. Mm-hmm. Ik kan een voorbeeld geven van een project wat ik recentelijk heb gedaan. Ik heb een project gedaan dat heette Reclaiming Our Time. Naar de woorden van Maxine Waters, een zwarte Amerikaanse congresvrouw, die werd steeds onderbroken door Steven Mnuchin, een witte man. En toen zei ze, I'm reclaiming my time, I'm reclaiming my time. En ik vond dat zo typerend, dat ik dacht, ik wil eigenlijk een moment maken waarin ik met allerlei zwarte vrouwen tijd reclaim. En ik wilde dat doen met allerlei verschillende performances van in verschillende vormen. Van spoken word tot poëzievoordrachten, klassieke muziek, gospel. En ik wilde dat eigenlijk soort van die tijd daarvan wilde ik meten aan de hand van een medium of een kunstvorm die echt tijd afdwong. En ik vond het vlechten van haar. Het vlechten van haar kan dagen duren. maar gemiddeld zit je er toch zo 6 uur voor. En het is een praktijk, maar het is ook een kunstvorm. En het is ook een geschiedenis. Want het vlechten van haar is ook gebruikt als
een medium om informatie van vluchtroutes van plantages door te geven. Of om zaden in te transporteren voor wanneer je dan gevlucht was. Het is ook een vorm van communicatie van generatie op generatie. Maar dat, dan denk ik van, past dat in een kanon? Is dat iets wat je in de kanon wil? Maar er zit ook een hele geschiedenis. Het is ook geschiedenis. Mm-hmm. En het is ook kunst. En het is ook een vorm van communicatie. En dat soort dingen zijn zo... En daar kun je ook hele filosofie aan vastmaken. Mm-hmm. Zoals ik ook een beetje heb geprobeerd in dat project. Want het was dus een performance die 5 uur duurde. 5,5 uur. Dan denk ik van, ja, dat past, zoiets past nooit in een kanon. Maar het is wel wezenlijk interessant voor heel veel mensen, denk ik, om vanuit dat perspectief naar de wereld te kijken. Dus dat is de manier van waarop ik dat antwoord gaf van, mm-hmm. Moet het in de kanon? Dan denk ik dat er zoveel verschillende verhalen zijn en denkwijzes en communicatievormen en media waarin kennis wordt doorgegeven, die je niet in een lijstje kunt hangen, die je niet in een museum kunt hangen, of waar je misschien niet makkelijk een lezing over kunt geven, maar die wel degelijk misschien ook wel filosofieën zijn. Het is een en-en, want dit wat je zegt vanuit de kunsten zeker, en ik herken het ook. En in een veranderende samenleving, waarin ook dit soort dingen weer een vorm vinden in Nederland, wordt het ook in Nederlandse geschiedenis. Maar als je teruggaat naar universiteiten, ik weet bijvoorbeeld van de UvA, van vriendinnen die daar bij de faculteit antropologie zitten, dat was geloof ik 2 jaar geleden, hebben zij geprobeerd inderdaad voor het begin van het nieuwe studiejaar eens te gaan kijken van laten we eens opnieuw met een soort afstandsblik kijken naar onze lijst die we de aankomende studenten antropologie geven. Mm-hmm. En toen hebben ze met een werkgroepje gezegd van, nou ja, er moeten meer vrouwen bij en er moeten meer niet-westerse antropologen, sociologen, et cetera, bij. En dat eindigde inderdaad in ruzie. Enorm veel weerstand. Dus dat klopt. Dus in die zin, als je het kijkt naar de traditionele universiteiten, hogescholen, wat daar aan literatuurlijsten is, alleen al die veranderen, weet ik van vrienden die daarin zitten, dat gewoon niet makkelijk gaat. Maar het moet wel. Dus het is voor mij en-en. Maar ook als je kijkt, om even zo'n voorbeeld. In de boekhandel, ik weet niet meer hoe die heet, in Den Haag, een van de grote boekhandels, liep ik een paar jaar geleden. En dat was net het jaar waarin Murat Işık was genomineerd voor een grote prijs. En ik liep daar en ik zag bij de afdeling vertaalde literatuur, zag ik Murat staan. Dus ik heb het boek daaruit gepakt en ik heb gevraagd, mag ik je aan de verkoper, mag ik de manager spreken? Toen kwam die manager en toen zei ik, wat doet het boek van Murat Işık bij vertaalde literatuur? Hij is genomineerd van een Nederlandse literatuurprijs. Hij schrijft in het Nederlands. Toen pakte hij het boek uit mijn handen en zei hij, Murat Işık. Ja, mevrouw, dat komt natuurlijk door de naam. Dus zelfs wat nu gebeurt, ja. Murat Işık ken je dus niet. Dus de vraag is, staat iemand als Murat Işık, Abdülkadir Ben Ali, Naima Elbazaz, die helaas er niet meer is, staan die op de literatuurlijst Nederlands? Dus wie staan er ook gewoon, dus nog los van mensen van ver, maar de mensen van eigen bodem die schrijven, zijn hun namen op die Nederlandse lijst. Intussen hebben we sociologen, antropologen, politicologen van Nederlandse bodem met een andere niet-Nederlandse achtergrond, komen die voor op die lijsten. Mm-hmm. Het is een en-en. Naar die lijsten kun je kritisch kijken, want je kunt niet zeggen, weet je wat, we gaan alle literatuurlijsten de universiteiten uitgooien. Dat kan niet. Dus ervoor zorgen dat daar meer vrouwen komen. Vrouwen met een andere niet-Nederlandse achtergrond en mannen. Maar de weerstand is groot. Ja, kijk, wat ik zelf doe, en dat sluit heel erg aan eigenlijk bij wat jij zegt, en ook wel bij dat idee van jou van haar vlechten, is dat ik zorg dat er meer vrouwen aangenomen worden aan de faculteit, en met name PhD's, dus promovendi. En dan probeer ik om te zorgen dat die vrouwelijke denkers als onderwerp nemen,
nemen, zodat ze ook echt expert worden. Bijvoorbeeld een van mijn promovendi doet onderzoek naar het werk van Donna Haraway. Nou, daar zitten heel veel vervlechtingen tussen allerlei mensen, niet-mensen, in hele experimentele vormen van denken, ook gerelateerd aan kunst. En zij wordt een expert op het werk van Donna Haraway, zodat je mensen opleidt die vervolgens binnen de universiteiten dus iets kunnen toevoegen aan de kanon. En ja, op die manier probeer ik dat in gang te zetten, omdat het natuurlijk wel gaat over machtsverhoudingen. Ja. En zolang het zo is dat op de faculteiten vooral mannen werken, die heel goed zijn in mannelijke witte denkers, ja, dan kan je dat niet zomaar 1, 2, 3 veranderen. En dan moeten we echt, moet je zo inzetten op dat er veel meer vrouwen komen die ook expert zijn in vrouwelijke filosofen. Nou, ik denk dat we enorm veel interessante dingen hebben gehoord vandaag. Om het zo lekker generalistisch te zeggen. Er is enorm veel te bespreken. Er zijn nog enorm veel stappen om te zetten vooral. Ik denk dat we het daar allemaal over eens zijn. We gaan straks nog even verder praten aan de bar. Maar voordat we naar de bar gaan, hebben we nog eerst een hele mooie afsluiting. Jua gaat nog voor ons spelen namelijk. Terwijl jij alvast comfortabel... Nee, ik ga toch eerst even iets vragen hier, want hier is een microfoon. Heel slim. Wat ga je voor ons spelen en waarom heb je het uitgekozen? Oké, nu laat ik eventjes alles wat ik tot nu toe heb gezegd als grote denker achter me. Ik schakel nu over naar de fangirl. Want ik ben een fangirl. En ik ben een fangirl van Florence Price en van Margaret Bond. En nou, dat zijn natuurlijk twee van de componisten over wie ik het eerder had. En ik vind ze gewoon heel cool. Ik vind het tof dat de harmonieën waar ze van gebruik maken, dat die een beetje doen denken aan veel muziek van nu. Dat is allemaal gejat van onder andere hen. Maar en hoe dat gemixt is met veel meer Europese klassieke muziek, dat vind ik heel tof. En ze leefden ongeveer in dezelfde tijd. En de een was docent van de ander. Dus misschien was de een ook wel fangirl van de ander. ik heb het stuk Fantasie Negre gekozen. In E mineur voor de kenners. En het is geschreven door Florence Price voor haar leerlingen Margaret Bonds. Margaret Bonds was op het moment dat dit stuk werd geschreven 15 jaar oud. Dus dat zegt denk ik heel veel over haar talent. Margaret Bonds is pas in 1976 overleden, als ik het goed zeg. En ik heb er niks over gehoord. Dus dat zegt ook maar iets over dat je, dat conserveren van iedereen die niet een witte man is, nog niet al te best gaat. Dus bij deze probeer ik het een beetje in leven te houden. Dus zeg het voort, alsjeblieft. Luistert op Spotify. Stuur mailtjes naar het concertgebouw dat haar muziek moet worden geprogrammeerd. Neem eigen cartouches mee en nagel ze tegen de muren van het concertgebouw. En luister dus naar dit stuk. Stop, we gaan luisteren.